Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten met Ton. En die zitten dan nog een keer de kerstje met land binnen. En we willen zo'n schoon hebben. Er is leesgezonde heer. En dan ben ik natuurlijk op zoek naar Diana. Goedemorgen, Diana. Goedemorgen, Ton. Al die kerst? Ja, een beetje voordecoreren al, hè. Ja, want het begint eerder jaar gaat vreugder, hè? Ja, het begint inderdaad ieder jaar gaat vreugder. Dan merk je dat de mensen gewoon, de duisternis al aankomt vreug. En de lampjes moeten aan. Ja, dan merk je dat iedereen het gezellig wil maken. Dus dan, Ja, eigenlijk een mooie kerstboom in hoes, dat is het eigenlijk helemaal volgens mij. helemaal schoon. Wat is dit voor een? Dit is een Abies en een Noordmaniana. En dat is eigenlijk het soort, de dikste noolje net. Ook vrij lang de noolje vast blijft voor je. Ja, en nogmaals, ik heb er zelf vaak last van dat ik uitslag krijg, maar bij deze boom niet. Dus dat kan ik ook gewoon vastpakken. Dus heb ik ook geen Daar kun je last. zo goed zwaar van krijgen dan van zo'n kerst. Soms sommige dennennaalden, dat inderdaad, daar kan ze uitslag van op die eind krijgen. Dus ik heb hier dus geen last van. Hè. Ja. En vroeger zochten ze allemaal die bergnooien op een grond liggende kamer, maar dat is er niet meer dan. Meestal is die werden nog het eerder goed gedaan. Ze zochten nu, ze in Oeden pakken al. En dan hebben die even boete gelegen en dan kan die een beetje wennen voordat die pas bij immers naar binnen gaan. En dan hebben jullie ook langer plezier eraan. Maar ze waren nu wel volop besteld, zie ik. Ja, dus eigenlijk inderdaad, we hebben net een hele lichting ook binnen. We hebben er natuurlijk zelf een hele hoop. En ja, soms hebben we er te weinig. Kleinere maten, weer best wel grote zelf. Ook hele mooie grote. Maar goed, voor niet iedereen is een grote kerstboom past in het huis. Dus we hebben dus ook kleinere maten, vanaf 1,50 en 75. En 75 2 meter en 2 meter plus. Ah ja. Dat is al niet al net muitje. Mhm. Dus, en dan zien ze ook wel gewoon prachtig in de noorden zitten. Ze mooi vol, mooi in de vorm. Een hele mooie getekende boom is dat. Oh, die kan er dan rustig een week of 5, 6 staan. En die kunnen makkelijk een week of 5, 6 staan, ja. Ja, vroeger had ze dan niks meer staan. Dus ik kan me nog herinneren, zo Ja. alleen op het tekstjes. Maar ja, goed, het ligt ook eraan wie dat ze de verwarming aanzetten. Hè. En gezien we dit jaar de verwarming niet te hoog kunnen aanzetten, ton, blijven die kerstboom ook veel langer goed. Ja, dat vind je zelf ook. Een beetje warmte door de kerstbomen. Hoe is het fijn, want het gas wordt veel te duur. Dat bedoel ik, dat is zo, hè. Ja. Ja, ze ton, dit zijn andere soorten ook, wel, het zijn wel allemaal Noordmannen. Maar daar hebben ze verschillende varianten erin. Hè. Het is ook aan de noolje, het is iets anders van kleur. Het gaat finer, dat is wel een beetje grover en het gaat lichter groen van kleur. En en gewoon mooi opgeboet zijn ze qua Ja, qua vorm. het is allemaal heel erg veranderd als je het zo bekijkt. Als je nu naar mijn jeugd teruggaat naar wat die jeugd doet, zo den boom, dat is toch... Ja. Ja, dat is eigenlijk wondermooi als ik eerlijk moet zijn. Ja, vroeger had ze gewoon een klassieke kerstboom. Klaar. Maar nu heb je zoveel keuze erin. Hè. Maar goed, we beperken ons gewoon eigenlijk tot het soort wat gewoon langs je naalje helpt en gewoon het mooiste in vorm zit. Ja. Je probeert dus te begraven onder de boom, hè? Ja, we zitten de rammens hier op de tafel. Oh, dat lijkt me zeker zo verstandig. Staan er weg nog. Hè. We zijn wel boeten die natuurlijk, maar toch staan ze er weg. En het is voor de mensen ook prettig om ze op die manier uit te kunnen zoeken. Ja, ik zal gewoon zeggen dat de Sunium de kerstbul in te hangen. Zo mooi vind je ze. Eigenlijk wel, ze zijn eigenlijk mooi op zichzelf al. Een paar lampjes erin, hè. Ja, en dan heb je zo'n hele mooie aankleding. Waarom gaan ze in een netje? Nou ja, met transport. Ik bedoel, natuurlijk verlezen die wel allemaal een beetje noolje. En dan pakken we die fijn in voor de mensen. Ja, en dan kunnen ze in de auto laaien. Ook qua ruimte in de auto. Dus Dus dan kunnen ze het eigenlijk fijn van pak toe eens krijgen zonder veel moeite. ja, geen moeite. Dat is toch niet te geloven, zeg. Dat is ongelooflijk. Ja, en ik zie dat is ook een nieuw soort kerstboom. Daarachter staan die, Ja. wat zie je dat, oliven bij mijn lampjes zitten. Inderdaad. Ja, we zijn hier een beetje aan en klein decoreren. Er ook uit kerstballen erin. Ja, en die olivenboom die hebben ook een dubbele functie nu. Dan hangen we gewoon het bondje lampjes in. Ja, het is altijd gezellig. Dus mensen die wat boeten in een olivenboom hebben staan, kunnen dat ook op deze manier decoreren. Ja. Nou, dat is een optie voor Annie. Maar dat is wat Annie hiervoor hebben. Dat lijkt me wel leuk. Dan kennen we net zo goed nog in de kerstbal. Ja, nog een kerstbal erin, hè. Ja, daar liggen
is toch? Och, dat is toch wel... Ja. Oh. Dat is een chique. Ja. Jongens, dat is een taak die ik heb, dat geloof neem eens. Moet Annie eens zien, hè? Ja, die geloof ze niet. Die doen dat niet alleen maar, die doen dat bij ons in de hele straat, help ik de mensen met. Wauw, dat doen geleerd van alles. Oh, we hebben er weer eentje gevonden. En zit ook een kerstelke dit jaar? Dat weet ik nog niet. Weet ze dat nog Ja, niet? dat weet ik niet. Nee, maar in het geval dat ze dat dus, ik wil kindje Jezus zien of Sint-Jozef, een van de twee. Ja, en dan speelt zo'n engelke die aan. Dan zit ze geest boven op de kerststal zitten. En dat is voor Jozef. Goed. Die is goed, gaan we doen, gaan we doen. Dat geen toevallige de aflevering weer. Ja, Diana, wanneer verkapst toe eigenlijk de meeste kerstboom? Meestal eigenlijk dan de eerste zaterdag na de Sinterklaas. Ja, toch nog dat de mensen Sinterklaas eerst zo zwaaien. En dan, nou, ja. Maar ik moet hem nu ook al kopen, hè? Maar ze zich nu ook al komen kopen. Als het nu al gezellig wil smaken, waar hebben ze? Niet heel veel maten en aantal soorten. Dus vanaf deze week is het mogelijk. Ja, waarom denk je dat je hier bent? Dan niet heb ik hier gestuurd van de kerstboom. Dat is nu nog keus. Dat is slecht met leegheid toe komen. Nou, beste Dat kijkers. is de grootste keus. Ik ga nog in de nood zoeken. Ik zal zeggen, doe de volgende keer met aanpoten. Met Diana en Tom. Want we gaan het verdubbelen nu, hè. Ik zal zeggen, prettige dag en blijf gezond. Ja. Ja? Ja, ik heb hem. Ja, nou, kies toch. Oh, Jij hebt deze kant. en doe dat. Is dit nou net zo staan? Oh, Zo. Op, lekker. 1, 2, 3. oh, dan moet je weer ja pakken. Oh, ik kom hier werken. Jezus. We steeds dan een Diana met de kerstboom. Ja. Het Engelke en Sint-Jozef. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.